kijk allemaal mee naar de overvallers die 6 december toesloegen in Steenbergen. In het westen van Brabant, bijna tegen de grens met Zeeland, ligt het vestingstadje Steenbergen. Vlak buiten het oude centrum aan de Oudlandse straat zit deze cafetaria, Family. Aan het roer staat een 45-jarige Chinese uit Bater. Zoals iedere dag begint zijn werkdag rond het middaguur. Zijn klanten lopen de hele dag in en uit. Zo is hij dinsdag 6 december, de dag na Sinterklaas, tot een uur of 9 s'avonds in touw. Alsjeblieft, mevrouw. Eet smakelijk. Dankjewel. Dankjewel. Pas dan neemt de klandizie af en kan hij beginnen met opruimen. En terwijl de eigenaar achter is, verschijnt kort voor 10 dit tweetal. Ze lijken in verwarring, want hoe pleeg je een overval op iemand die er niet is? De eigenaar kijkt meteen in de loop van het pistool als hij op het geluid afkomt. Ondertussen blijft de man met het masker wat zenuwachtig bij de deur staan. Hier is het wapen goed te zien. De eigenaar probeert zo kalm mogelijk te blijven en geeft wat ze willen. Na precies 40 seconden vertrekken ze weer. En wat heel erg opviel was het lengteverschil tussen deze twee daders. De man met het pistool was beduidend langer, zo rond de 1,90 meter. Hij is blank, slank, had een opvallende trui aan en droeg verder een outfit van Nike. Zowel zijn schoenen, zijn joggingbroeken als zijn handschoenen waren van het merk. Zijn mededader dan, dat was die man die wat zenuwachtig bij de deur bleef staan. Die is een stuk kleiner dus, ongeveer 1,70 meter. De politie wil ook graag weten of mensen dit duo hebben gezien. Die 6 december in Steenbergen, heeft u ze gezien? Of nog beter, weet u wie dit zijn? Meld het via live.politie.nl of bel dus met de opsporingstiplijn.